We kennen allemaal wel de beelden van de overvolle stranden in Zeeland. Nou is dat een beetje een vertekend beeld, want er zijn zat kleine en rustige strandjes waar je in alle rust kan vertoeven. En vandaag ga ik je een paar laten zien op Tholen. Nou, ik ben bijna bij het eerste strandje in Stavenisse. Het ligt hier net achter de jachthaven. Vanaf de parkeerplaats moet je ongeveer 150 meter lopen. Maar kom je ook wel op een pareltje van een strand, hoor. Ja, en dan kom je dus na een korte wandeling uit op dit strand. Let wel op, dit strand is er alleen als het ebb is, dus check daarvoor even de getijden. Maar het is echt een pareltje van het strand met uitzicht op de Zeelandbrug. Wat wil je nog meer? Ja, en dan zijn we aangekomen bij het tweede en laatste strandje van vandaag op Tholen, namelijk in Sint-Anneland. En het strandje ligt hier net achter de jachthaven. Nou, daar zijn we dan. Een super kindvriendelijk strandje, omdat het water hier vrij laag is bij ebb. Dus kinderen kunnen veilig zwemmen. En het is een fantastisch uitzicht. Weer een pareltje, hoor. Ja, en als je dan op zo'n mooie dag aan het strand bent, dan moet je natuurlijk wel even een duik nemen.